ken je hier bij de leerkrachten van de Stapsteen? Waar ben je ook? Minder van Wieren. Hoe ervaren je dit, de brandveiligheidsweek op Squalle? Want daar binnen de band heel enthousiast. Ze hebben een formulier meegekregen en dan moeten ze thuis controleren. En de eerste formulieren ben al binnen en die hebben we al in het systeem zetten. Hoe weer de reacties dat de brandweer met zo volle materiaal hier op het Squalplein komt? Wij vonden het prachtig. Ze moesten na de pauze eerst naar binnen gaan, maar dat hebben we een tour om ze binnen te krijgen. En nu binnen ze eigenlijk al de hele maanden hier bij de auto's. En we hadden er eigenlijk geen les van. Denk je dat zo'n week zinvol was? Zou er wat heengebloven bij de band? Ja, ik denk het wel. Want Wietse Brandsma van de brandweer die had een aantal tips, jong. Werd ik zelfs ook wat nog hier. Dus bij de band met het vast ook hingen blijven. Maar het zou iets herhalen worden, elke keer of zo? Het zou misschien net verkeerd zijn. Al hoe een peer hier. Maar elke keer is misschien een hele protte. Maar hoe een peer hier zou het vast wel maken, denk ik. Nee. Dan had ze weer een hele oren categorie band die dan weer deze leeftijd had. En het is in ieder geval een feest op het Squalleplein. Dat zou ik niet vertellen, ja. Zo gewoon net volle het waan, dus het is wel net zin. Ja. En ze leren er ook nog een beetje van. Ja. Dank u wel. Rukken eer vlug uit, want misschien brandt het bij Marlene. Ik sting hier even bij 2 brandweerman. Waar ben je? Ik ben Jordi Verkammen. Ik ben Richard Veenstra. Mama's Jerry, dan stem je samen op een Squalleplein. Is dit leuk? Ja, wist is dit leuk. Ja, de band een beetje bewust meidje van hoe je met de bron en alles omgaan. Ja, dat is inderdaad wel een mooi beroep. Hoe stist u dat zien hoor? In principe hetzelfde. Dus ik ben om te zien hoe de band genieten. En die mij wordt bijbrengen. Jong geleden is al gedaan. Zou dit vaker maar? Ja, is. Kijk wat Ritter dat zei. Jong geleerd is oud gedaan. Gaan een kijkje nemen en Janine die gilt heel luid. Mijn kop zit in die bolla, maar we halen ze er wel uit. Waar bist u? Susanne. En waarom vond je dit zo mooi? Omdat het volle leuker is dan in de klassentaal te doen of zoiets. En mag dit wel eens weer omkomen, vind je hem? Ja! En ga je hem er wat van leerd? Ja. En zal hem dat echt de wand wat je hem leert is? Ja. Wietse. Ja, dank je wel. De brandweer in de brandweerwagen zit ik aan het stuur. Verrassend dichtbij. RTV